allemaal, welkom bij Q-Time. Mijn naam is Hadessa Shin en mijn gast van vandaag zal ons alles vertellen over de Suriname Silicon Valley Business Innovation Summit. Dat wordt gehouden op 10 februari 2026. Met als thema From Idea to Impact. Ik mag vandaag in de studio verwelkomen Henk Redmond. What we need is a little Q-Time. Welkom Henk. Dankjewel. Alles goed? Ja, goed. Prima. Henk, vertel ons, wat is de Suriname Silicon Valley Business Innovation Summit? Ja, we hebben een Business Innovation Summit gepland voor 10 februari. Ja, bij de Royal Ballroom van Torarica. Okay. Dus daar zullen we zijn met zo'n 200 mensen. Ja, dus mensen uit diverse domeinen. Okay. Dus je kan denken aan mensen uit de onderwijswereld. Ja, mensen uit de ondernemerschapswereld. Maar ook mensen uit de overheid. Okay. Dus de drie O's noemen we dat. Ze hebben een bepaalde visie, ja, van 3 O's. Ja, die brengen we samen. Dus dat gaat gebeuren op 10 februari. Ja, ter plekke. We hebben een aantal interessante inleiders. Ja, die zullen vertellen over AI. Ja, over cybersecurity. Okay. Dus eigenlijk allemaal dingen die belangrijk zijn. Interessant. Ja, erg interessant zijn. Ja, dingen over bitcoin, mining. Ja, daar zal over verteld worden. Dat is in het begin. Nou, daarna gaan we aan ronde tafels zitten. Dus roundtables. Okay. We hebben een aantal roundtables in de zaal. Waarbij mensen in een groep met elkaar aan de slag gaan. Dus echt gaan werken in workshops. Om bepaalde issues die spelen in Suriname. Om die beet te pakken. Ja, en op te lossen. Want we willen eigenlijk op die dag aan een aantal zaken samenwerken. Ja, want samenwerken is belangrijk bij deze summit. Dus daarom hebben we die mensen bij elkaar gebracht om aan het einde van die dag een aantal plannen te hebben. Om daarna te gaan uitvoeren. Oké. Henk, waarom is er gekozen voor het thema From Idea to Impact? Ja, het is belangrijk om te innoveren. Ja, want als land mogen we niet achterblijven. Nee, zeker. Ja, we moeten dus blijven vernieuwen. Ja, zowel technologisch als sociaal. Dus op beide gebieden moeten we vernieuwen. Dus als je een idee hebt, is het interessant, is het aardig. Maar het is beter als je een impact kan maken in de samenleving met je idee. Cool. Dus bijvoorbeeld de iPhone is uitgevonden. Ja, en die is op een gegeven moment verkocht. En je kan duidelijk merken dat heel veel mensen zo'n telefoon willen hebben. Klopt. Dus dat is een voorbeeld van ID to Impact. Dus wij gaan dan op die summit met elkaar aan de slag met een aantal ideeën die er zijn. Ja, er zal dus ruimte zijn om creatief te zijn. Ja, dus alle ideeën zijn welkom. Ja, en daar zullen wij de ideeën omzetten in plannen. Ja, na de summit gaan we aan de slag om die plannen uit te voeren. Om dus impact te hebben. Oké. Voor wie is deze summit bedoeld? Ja, deze summit is bedoeld voor mensen die graag bij willen blijven op het gebied van innovatie, ja, op het gebied van ICT. Dus kun je denken aan managers bij bedrijven. Ja, je kan denken aan programmeurs, ja, als ICT support medewerkers kun je aan denken. Ja, je kan denken aan CIO's, dus Chief Information Officers. Ja, CEO's, ja, dus Chief Executive Officer. Ja. Dus al dat soort mensen die zijn welkom. Uit diverse domeinen. Dus niet alleen vanuit de ondernemers, ja, de bedrijven die we hebben. We hebben natuurlijk kleine bedrijven, ja, dat is MKB. We hebben grote bedrijven. Ja, maar we hebben ook scholen. Je kan denken aan de ADEC, ja, PTC, dat soort scholen. NATIN, kun je aan denken. LTS, ja, kun je aan denken. Ja, je hebt de ONASAT. Ja. Dus al dat soort mensen zijn welkom. Ja, maar ook mensen vanuit de overheid. We hebben dus ministers, ja, die willen graag inspiratie opdoen. Ja, want ze willen graag met nieuwe dingen komen. Ja, ze willen graag scoren. Dus die ministers zijn van harte welkom. Maar ook directeuren van ministeries. Want die zie je vaak niet, hè. Die zijn vaak achter de schermen bezig. Maar die zijn welkom om daar te laten zien wat ze in huis hebben. Welke ideeën ze hebben. Zodat ze als we weer teruggaan impact kunnen hebben. En daarnaast is er ook ruimte voor studenten. Want wij willen graag jonge mensen daar hebben. Ja, dus daarom is de drempel ook verlaagd.
Ja, de jonge mensen, studenten kunnen eigenlijk voor een lagere prijs of zelfs gratis meedoen. Maar kunnen ze contact opnemen met de organisatie. Want wij vinden dat jonge mensen inderdaad de kans moeten krijgen om nieuwe dingen te leren. Klopt, en ze hebben ook heel vaak mooie ideeën. Ja, ze hebben En hele mooie wanneer de ideeën. begeleiding de juiste mensen om zich heen Oh ja. om het daar uit te voeren. Nou, in het Silicon Valley is dat Mogelijk. beschikbaar, is het mogelijk. Zijn er mensen aanwezig die zich willen ontfermen over jonge mensen. Om ze eigenlijk te mentoren, ja, noemen ze dat. Ja. Ja, zodat ze iemand hebben naar wie ze kunnen opkijken en van wie ze kunnen leren. Ja, want daar gaat het om. Dus wij als volwassenen moeten eigenlijk overdragen aan de jongeren, ja, zodat zij straks kunnen overnemen. Oké. Spannend. Ja, zeker. U gaf aan dat er workshops zijn. Ja. Hoeveel workshops zijn er? Mag Er zijn je 10 workshops. 10 workshops. Ja. En uit hoeveel mag je kiezen of mag je allemaal bijwonen? Nee, bij de inschrijving kan men kiezen voor 2 workshops. Of 2 workshops? Dus daar wordt er rekening mee gehouden. Dus Oké. krijg je een kaartje bij de entree. Ja, krijg je een kaartje voor die 2 workshops. Kun je daar naartoe. Dus dat betekent dat voor de lunch is er een eerste ronde Oké. voor workshops. We hebben dus zo'n 10 mensen aan een round table, noemen ze dat. Oké, we zitten allemaal zo in het panel om Oh ja. gewoon moeite te doen. Oh nee, je hebt dus een aantal facilitators. Oké, Dus mensen van een aantal grote bedrijven. ja. Ja, je kan denken aan Digicel. Ja. Ja, er zijn bedrijven als Dataseur ja, en dergelijke. Die zijn dus daar aanwezig als facilitator. Dus zij gaan dus zorgen voor een stukje procesbegeleiding. Ja, dat alle mensen aan het woord kunnen komen. Ja. Maar ook voor inhoud. Ja, want de inhoud is belangrijk. Want als je impact wil maken moet je dus wel weten waar je over praat. Correct. Dus die 2 facilitators per roundtable zullen daar aanwezig zijn om te faciliteren. Dat alles lekker loopt. Ja, dat we voor de lunch de eerste ronde kunnen doen. Maar dan gaan we lekker lunchen daar bij het Radia. En na de lunch komen we weer terug. Krijg je ronde 2. Ja, dus dan gaan we switchen van tafel. Gaan we naar een andere tafel. Om daar een ander onderwerp te bespreken. Dus dat is op die manier geregeld. Want daardoor kun je dus met 2 workshops meedoen. Ja, krijg je voldoende informatie. Er wordt ook teruggekoppeld naar elke ronde. Ja, plenair. Ja, zodat je kan horen wat er besproken is in die workshops. En op het einde van de rit is er ruimte om naar de booths te gaan. Er zullen een aantal booths zijn van bedrijven die daar informatie hebben over hun business. Ja, over hun producten, over hun diensten. Dan kun je dus rustig wandelen om te gaan netwerken. Ja, om nieuwe relaties op te doen. Nieuwe mensen te leren kennen. Want het is altijd inspirerend. Als je nieuwe mensen leert kennen, ja, krijg je nieuwe ideeën. Klopt. Ja, die zijn hard nodig nu in Suriname. Je wil eigenlijk af van het oude. Ja, we willen wat nieuws hebben. Dus vandaar die summit. En op het einde gaan we dan lekker borrelen. Borrelen. Ja. Hoe laat start de summit? Oh, hij start om 9 uur, precies. Oké, Ja, dus de president heb ik gevraagd om te openen. mooi. Ja, en we eindigen zo rond 4:30. 4:30. Ja. Oké, interessant. En wanneer is de lunch, zodat ze genoeg tijd hebben om... Ja, we hebben een lunch inderdaad. Dus daar in de lobby. Oké, Zo rond 12 uur. of 12 uur. Ja, gaan we rustig wat eten, wat drinken. Oké. Ja, een beetje praten met de mensen. Ja, Ja, langsgaan bij de booths. ja, Wat informatie inwinnen. ja. Hoe laat staat de tweede workshop dan? Ja, staan we Waarbij? om 1 uur. Dus, 1 uur, ja, oké. 1 uur, dus na de lunch starten we inderdaad. Ja, gaan we aan de slag met de tweede workshop. Ja, kunnen mensen inderdaad samenwerken aan tafel. Dus je hebt dus kleine groepen, waardoor je eigenlijk een stukje veiligheid hebt. Dus je hebt mensen die niet zo makkelijk praten. Maar in een kleine groep gaat het makkelijker. Ja. Ja, de drempel is lager. Ja, om je zegje te doen. Ja, dan kom je aan bod. Ja, je kan je problemen aankaarten op het gebied van ICT, op het gebied van innovatie, ja, op het gebied van cybersecurity, ja, maar ook skills. Ja, want tegenwoordig moet je dus weten welke skills nodig zijn Hoe dat zijn. als ICT'er. Ja, want daarnaast heb je te maken met Bitcoin, ja, mining, dat zijn thema's Ja. ja, die behandeld zullen worden. Maar ook data, dus Data. data-analyse. Ja, zoals de president aangaf, dus behoefte aan data. Ja, dus behoefte aan dashboards. Dat je kan zien
wat er aan de hand is, ja, in de organisatie. Dus dat zijn thema's die behandeld zullen worden. Ook zaken als artificial intelligence, dus AI, ja, zal behandeld worden. Daarnaast hebben we te maken met cybersecurity. Dat is een hele belangrijke op dit moment. Ja, vanwege al die ontwikkelingen die je ziet wereldwijd, moet je inderdaad bijblijven. Ja, zodat de bedrijven veilig zijn. Dus we hebben een behoorlijk aantal experts die daar zullen zijn. Ja, zeker zo'n 20 experts uit diverse sectoren. En we zien dat een aantal thema's voor Suriname relevant zijn. Ja, je kan denken aan fintech, is relevant. Want we willen graag op het gebied van het bankenwezen willen we verbeteren. Ja, met de apps, ja, mobiele applicaties. Dat je makkelijk kan betalen, ja, digitaal, met je telefoon. Ja, je kan je saldo bekijken. Ja, maar daarnaast ook zaken als health tech is belangrijk. Dus de medische gezondheid, ja. Zorg is inderdaad de behoefte aan innovaties. Waardoor je in feite ook preventief kan bezig zijn. Ja, dus voorkomen dat mensen ziek worden. Want dat is wat nu hard nodig is. Ja, we merken de situatie nu in het land. Met chikungunya en dergelijke. Ja, dat soort zaken zijn nu aan de hand. En dat had je kunnen voorkomen. Ja, met zaken als health tech. Dus daarom is Silicon Valley nodig voor Suriname. Om een aantal zaken te verbeteren. Dus om verbeteringen aan te brengen. Zodat er innovaties kunnen plaatsvinden. Waardoor de impact in de samenleving groot kan zijn. Oké, nou, allemaal interessant. Hoe kunnen de mensen zich opgeven om deel te nemen aan de summit? Oh ja, dat kan door te kijken op de Facebook page. En die is Father Mother Figure. Of Father Mother Figure. Kan maar intypen. Zie je daar informatie met de link en een QR-code. Maar we kunnen ook gewoon een appbericht sturen. Dus gewoon via WhatsApp naar 757 3898. Dus 757 3898. Gewoon via WhatsApp. Via WhatsApp, oké. Dan kan we zich aanmelden. Oké, prima. Wel, dankjewel Henk dat je vandaag hier op bezoek bent geweest. Zeker. Heel spannend. Ja, Heel veel succes met de voorbereidingen. Ja, dankjewel. Ja, bedankt. Nou, je hebt dit gehoord. Allemaal interessant. De Suriname Silicon Valley Business Innovation Summit vindt plaats op 10 februari. Als je geïnteresseerd bent, ga dan naar de Facebookpagina van Father Mother Figure. Of app naar het nummer dat nu in beeld komt. Zet het in je agenda en doe zeker mee. Mijn naam is Hadassa Shin en dit was Q-Time. Tot de volgende aflevering.